Milai bandimi. 1000 kunnen 10,000 naast na mi mandreci. 10.000 aan mijn Mas se rechterkant. kami, Maar elo no mij llega. zal geen slecht E komen. palabra tatimi. Dat woord is van mij. Três coisas que eu acordo we meinta. 3 dingen waar je aan moet denken vanochtend. Escucha Deus, esconde dinge. Luister naar God en verschuil je in hem. Ela escucha Deus e prome Hij biato. heeft God de eerste keer toch gehoord? Escuche e di dos biatambe. Luister ook de tweede keer naar hem. Obi bia prome bia nos escucha. Vaak luisteren we de eerste keer Ora la wel. bisa nos tabe bendicionar nos. Wanneer hij tegen ons heeft gezegd dat hij ons gaat E zegenen. tabe libra nos. Hij ons gaat E tabe vrijmaken. sana nos. Hij ons gaat genezen. Nos escucha bom e We coi. hebben dat heel goed gehoord. Nos bira contento. We zijn blij geworden. Pero ora cosa cambia. Maar wanneer de situatie is E veranderd, situação cambia. de situatie veranderd is, Nos bira tristo. dan worden we verdrietig. Pero Deus não quer para botar Maar tristo. God wil niet dat je E quer verdrietig para volver bent. escucha. Hij wil dat je weer Mas não luistert. acabe papi Want hij is cubo. niet klaar met praten met je. Deus não acaba conosco. Hij is nog niet klaar met ons. Apenas ela começar, Hij meu is nog irmão. nauwelijks begonnen. Vicente Bandibota, ela começar. Zeg tegen die persoon naast je, hij is nu pas begonnen. Tá ué coisa começar. Nu gaat het pas beginnen. Ninta ni lesa inteiro capítulo pabo. En ik lees niet eens de hele vers. Mas só tem inteiro hoofdstuk. história. Want het is een heel verhaal. Pero me quer para Maar compreender. ik wil dat je Que begrijpt. se ora borroi seca, Wanneer je beek quando opdroogt, compreender que Deus tem seguinte coisa para boasi, Dat je- seguinte reto, seguinte lugar para bobai. dat je begrijpt dat hij wat anders voor je heeft. Een volgende uitdaging, een andere plek waar je naartoe moet. Bota que da cinta yora e bow. En je blijft daar beneden jammeren. Ah, me que bisabu lanta. Vandaag wil ik je zeggen, Stop sta op. vocação. Stof je kleren af. Vamos para o seguinte challenge. Laten we naar de volgende uitdaging Vamos para o gaan. seguinte reto. Laten we naar de volgende uitdaging Pastor de gaan. caminho de Cristo. Want de wegen van Todo Christus dia tem reto na novo. zijn er dagelijks weer nieuwe Todo dia tem uitdagingen. coisa na novo para nos zijn- enfrentar. Dagelijks nieuwe dingen die we moeten opgaan. Ela vai a seguinte situação. Hij is naar de volgende situatie Sali gegaan. for die all inclusive. Uit een alles inclusief All you can eat buffet. Alles wat je kunt eten, zo'n buffet. Vai de pensão sem estreia. Hij is naar zo'n pensionnetje gegaan zonder sterren. Chega bisa senhora, direita coi come para mim. Zeg tegen de mevrouw, maak wat eten voor mij Senhora klaar. do bisabu ni para não meu ting. En die vrouw zegt tegen haar, zijn niet eens duiven. Não tem nada para nós. Er is net niets om te eten. Ni para nós mesmo não tem. Niet eens voor onszelf is er wat Ni te para mim, ni eten. para mim eu não Niet tenho. voor mij en nog voor mijn kind Kom is je er voor niet. Donabu? Hoe kan ik jou nou Escute geven? bom. Luister A goed. seguinte situação aqui. De volgende Que bota situatie parar delante de. waar je voor staat, Depois que boriu a seca, nadat je beek is a opgedroogd, horta para botar bendição para outro is ainda. zodat jij een zegen kunt zijn voor een ander. But you compreender coisa Je aqui, moet irmão. dit nou begrijpen, O broeders en momento zusters. que you Je cambia. manier van denken moet Botar de veranderen. Deus. Je bent van God. E behoor ik toe. Met de pertenece na bo. Heer, ik heb u lief. Senhor me Boven estimava. alles volg ik u. Riba turcos. Dan moet je doen wat hij zegt. Wanneer hij het zegt. Ore bise. Zoals hij het zegt. Wanneer ke bise. Ela bisa o lanta fe jaki sigi Hij move. heeft nu gezegd, sta hier op van hier. Awe menta. Ga vooruit. Mita bisabu. Vanochtend zeg ik tegen u. Lanta fe jika minda botai. Sta op van waar je Sigi bent. move. En ga vooruit. Nota importa unda bota. Maakt niet uit waar je bent. Quizás se sen acaba. Misschien is het geld op. Quizás se home que tende mais pavo. Misschien wil die man Of niet meer e luisteren. casão que tem senhor que tende mais Of wil pavo. die vrouw niet meer van je horen. Quizás se yuna no que tende mais dibo. Misschien wilden die kinderen niet meer van je horen. Lanta. Sta op. Vai dar bendição para viúda. Wees een zegen. Vai bendicionar viúda. Ga een weduwe Essa senhora zegenen. usa homem que pé. Daarvoor heeft die man hem voor gebruikt. Ela sali fe caminho de Deus está dando turcos. Hij is gekomen uit een plek waar God hem alles heeft Vai gegeven. num caminho com senhora da sem esperança. Naar een vrouw toe gegaan. Sin Zonder casa. hoop, zonder man. Com suyu. Met haar Com kind. su lasto comida. Met haar laatste Pe eten. come e muri. Zodat ze kon eten en sterven. Então a woco a bota bom comer. En nu dat jij vol bent Bota met bom eten, beber. genoeg te drinken hebt gehad, Bota bom gordar. je bent lekker dik, E rafnang, ze hebben je genoeg te eten gegeven. en doen sufficiënte die komen. Ba bebe te ba seca tu de oude de rio. Je hebt zoveel gedronken dat de Bij beek nu bendicional in is de wo. opgedroogd. Sta op en ga nu iemand Dios se zegenen. llama nos. God heeft ons Para geroepen nos vai bendicionar om gente. uit te gaan en Para anderen nos te vai trazer zegenen. el pueblo Om aqui. in het volk te gaan Para werken. nós doen senhora sem Om esperança. een vrouw zonder hoop, Of homem sem of een esperança. man zonder hoop, Para nós doen
ng Dat esperanza. wij zij hun hulp gaan geven. Dios nos llama nos para nos vive internos vida de all inclusive. God heeft ons niet geroepen om onze hele leven Gloria lang a in een Dios. alles Está inclusief contente. te La leven. salvami. Glorie tot God, hij heeft me gered. Ora Ik ben blij. bocaba, Wanneer kumisa je klaar trawo, bent, kumisa trawo man. begin nu te werken. Stai que te grita aleluia, bless, bless, bless. Hou op met uit te roepen zegen, Lang zegen, ka kumisa halleluja. Sta op en begin te werken. Tu caminha do Bible, bota bless. Overal waar je naartoe Bless, gaat, brother, roep je bless. uit zegen, zegen, Bless. zegen, Bless. zegen. Be a blessing. Wees nu de zegen. Tu caminha com o babai, job missionário, job missionário, job God missionário. zegen je, God zegen je. Overal waar je naartoe gaat, roep je dat uit. Stop. Abo, Jij. seja bendição. Wees nu jij een zegen. Abo, Nu. hace algo puende. Doe wat nou voor iemand. Vai se cuende. Ga naar iemand Tu tá toe morrendo. die aan het sterven Vai is. se com a vizinha. Ga naar je buurman Vai of se com a buurvrouw. família não. Ga naar je Vai familieleden. bisanang. Ga ze zeggen, Me tem algo de contabo. ik heb je iets te Dios vertellen. librami. God heeft me Ela vrijgemaakt. sanami. Hij heeft me genezen. Sali awe. Ga uit vandaag Sali nog. awe. Ga vandaag nog. Sali awe. Ga vandaag Me nog. digo vos sali awe. Vandaag nog, stap op. Dios não está bem para uma igreja God. que está reunida já domingo. Aleluia, praise the Lord. God komt niet voor een gemeente die alleen op zondag halleluja prijs He's de Heer coming for a uitroept. holy church. Hij komt voor een heilige He's coming gemeente. for a working Hij church. komt voor een werkende He's gemeente. coming for a real Hij church. komt voor een echte gemeente. People who live what they read. Hende kutabiba, lo qual They don't only kunata talk it. No solamente papier, niet Speak alleen it. het uitpraten, maar, They live it. maar ze leven en dat bibeta Está viniendo para um grupo de gente que está viva, é o qual que ela visa nós. Hij komt voor een groepje mensen die leven wat hij ons gezegd heeft om te Deseja também leven. buscar. Dat komt hij Aqui zoeken. não Elias. Hier, Elia A compreender. heeft het Ela begrepen. compreender. Hij had het Ela begrepen. compreender. Hij had het begrepen. Deus está sacando nos de uma fase para outra fase, God para a haalt seguinte ons fase. uit een fase naar de andere, De naar de seguinte volgende. fase. Naar de volgende fase. Bota subir um cero. Je gaat een berg op. Ora vou chegar arriba. Wanneer je aan de top komt, Bota assim tipo contento. voel je je blij. Vai logra. Het is je gelukt. Ora eu vou bater arriba. Que vou Maar fazer? nu, dat je daarboven bent, wat moet je nu doen? Minha Bauberg. Zeg het. Je Wat moet, ik naar op beneden, minha bouw. je moet terug naar beneden komen. Para subir a seguinte. Om de volgende heuvel op te gaan. Vou beber para subir cero. Vaak ben je de heuvel Vai chegar opgekomen. arriba. Je bent boven. Vai chegar, bota, hey, me tá happy. Je komt erboven en je Maar zegt, llega. goh, wat ben ik vrolijk. Então ela acaba. En het is afgelopen. Me tico barra. Ik moet weer omlaag. Pai, vai subir um Om alto. de volgende op te klimmen die nog hoger Me is. pabula de top, para top. Ik kan niet van de bergtop naar bergtop Me tico springen. barra, essa Ik aqui. moet omlaag. Para me subir a Zodat seguinte. ik de volgende A kan trobe me beklimmen. tem quase esforço. Nogmaals moet ik de A moeite trobe doen. me tem quase oração. Ik moet inspannen en Me tem bidden. seguir una. Ik moet doorgaan Me met digo seguir lesa mi vasten. palavra. Ik moet het woord blijven Me tem lezen. seguir Biba Santo. Ik moet heilig blijven Todo dia lezen. mais, mais, Dagelijks mais. meer, nog meer en meer. Você anda capticos? Begrijpen jullie, vatten jullie het? Aleluia. Nós temos que Biba em sua presença. We moeten in zijn Vai em tegenwoordigheid Salmo leven. 91. Salmo 91. Het boek van Psalmen 91. Salmo 91. Psalmen 91. Passou para dentro de coi. Want tussen Deus estava com Elias. God En was... alles wat er gebeurd was God samen met hem. God liet hem nooit alleen. Deus nunca largou seu Nooit. Nenhum Hij momento. was daar met hem. Hij Estava sprak, treinando com ele. hij sprak zijn woord. Ele estava papo Hij em sua palavra. fluisterde zijn woord. Ele estava fluisteren in zijn sua palavra oor. dentro sua orelha. Disse que tem quase o. En hem zeggen Toen wat dit hij ding nu bij. moest doen, waar hij direction naartoe die moest. ook Welke richting hij op moest. Heroia seca, no worry. De beek is opgedroogd, geen zorgen. Bai, bota bem top um biuda. Ga en je zult een weduwe Ora ontmoeten. bota pele, assim Wanneer tali je dalgos. haar ontmoet, doe dit en dat. Bakere bota bai por dizer para e biuda do nabo de come. Je had gedacht misschien dat de Lugar tapa bai para weduwe biuda, jou e biuda para come e te biba. eten zou geven, maar het is de weduwe. Versículo 1 de Salmo 91. Van Psalmen 91 vers 1. Kijk het bisa. Wat zegt het? Kijk het bisa. Wat zegt het? Abokuta biba. Bau de amparo de Altíssimo. He who dwells
dwells, but ik die ding. Zeg je dat niet dwell, but ik ding but ik de rondia. Vertoeven. Ik ding met ik de rondia. In het Engels zeggen dwellen wat vertoeven is. Het is daar blijven en je wilt er niet uitkomen. No, bamba voor. No, minke bij voor. Nee, laten we naar buiten gaan. Nee, hier wil ik I want to blijven. dwell here. I want to stay here. Vertoeven, hier blijven. Aqui dat douche. Hier is het fijn. Ora je lugar aí. Wanneer je die plek daar vindt, die kun je niet achterlaten. Je kunt de beek achterlaten. Je kunt de raven achter je laten. Wanneer je klaar bent met te doen wat je moet doen bij de weduwe, kun je haar achterlaten. Maar de tegenwoordigheid van God, wel, laat het nooit achter. De tegenwoordigheid van God, blijf daarin. Toen Mozes de tent binnenging, Jozua bleef buiten. En toen Mozes de tent uitkwam, zegt de Bijbel, Jozua stond buiten. Denk eraan, hij was niet binnen, hij stond buiten. Dus hij had die heerlijkheid niet ervaren. De warmte heeft hij niet ervaren. Daar binnen had hij niet binnen kunnen komen. Zoals Mozes dat ervoer. En zijn gezicht stralend bleef. Jozua stond buiten. Maar zelfs buiten, toen Mozes eruit kwam, zei hij wel, ik wil niet weg. Mag ik nog even hier blijven? Als ik nog even in zijn tegenwoordigheid mag blijven. Nog even in zijn tegenwoordigheid met mijn handen opgeheven. Nog even op mijn knieën blijven. Nog even. Helemaal met mijn gezicht op de grond. Nog even lang kunnen blijven. Dit is zo fijn. Het vult mij zo ontzettend veel. Het maakt me zo gelukkig. Ik wil u niet achterlaten, Heer. Ik wil niet uit uw tegenwoordigheid. God spreekt tot u. Verberg uzelf, verberg u. Verberg u in God. Wacht op hem. Sta op en doe wat hij zegt. Esconde del Señor. Laga los. Laga los. Laat los. Laga los. Laat los. Dios tiene algo más mío, Pablo. God heeft wat beters voor je. Dios que usaba para bendicionar otro. God wil je gebruiken om anderen te zegenen. Pero botingo laga los. Maar je moet loslaten. Botingo laga los. Je moet loslaten. In Psalmen 21. In Psalmen 91 zegt het: wie in de schuilplaats des Allerhoogsten is gezeten, vernacht in de schaduw des Almachtigen. Ik zeg tot de Heere, mijn toevlucht en mijn vesting, mijn God, op wie ik vertrouw. Want Hij is het die u redt van de strik des vogelvangers, van de verderfelijke pest. Met zijn vlerken beschermt Hij u. En onder zijn vleugelen vindt gij een toevlucht. Zijn trouw is schild en panster. Gij hebt niet te vrezen voor de verschrikking van de nacht, voor de pijl die des dags vliegt, voor de pest die in het duister rondwaart, voor het verderf dat op de middag vernielt. Al vallen er 1000 aan uw zijde, al vallen er 1000 aan uw zijde en 10.000 aan uw rechterhand. Tot u zal het niet genaken. Slechts zult gij het met uw ogen aanschouwen en de vergelding aan de goddelozen zien. Want gij, o Heere, zijt mijn toevlucht. De Allerhoogste hebt gij tot uw schutse gesteld. Geen onheil zal u treffen en geen plaag zal uw tent naderen. Want hij zal aangaande u zijn engelen gebieden, dat zij u behoeden op al uw wegen. Op de handen zullen zij u dragen, opdat gij uw voet niet aan een steen stoot. Op leeuw en ader zult gij treden, jonge leeuw en slang zult gij vertrappen. Omdat hij mij zeer bemint, zal ik hem bevrijden.
Ik zal hem beschutten, omdat hij mijn naam kent. Roept hij mij aan, ik zal hem antwoorden. Ik zal in de benauwdheid bij hem zijn. Ik zal hem uitredden en tot ere brengen. Met lengte van dagen zal ik hem verzadigen. En ik zal hem mijn heil doen zien. Amen. Dat is als je vertoeft. Vakantieganger. Wanneer je vakantieganger bent, is het anders. Het is otro. Passadia. Als je een dag doorbrengt, dan kom je binnen. Je geniet nu. En je gaat naar buiten. En is het voorbij. Maar vandaag is er een optie voor je. Je kan het je toevluchtsoord maken. Je kan Gods tegenwoordigheid je huis maken. Je toevluchtsoord kun je maken. Je kan het je hoop maken. Je leider. Degene die je in alles kunt vertrouwen. En hij zal je nooit en te nimmer in de steek laten. Er zijn enigen die in karren geloven. En anderen in paarden. En anderen geloven in hun geld. En anderen geloven in mensen. Maar ik heb vandaag besloten, Señor, que ik de Dios Altísimo, de Allerhoogste God, mi lugar de viva. Mijn schuilplaats. Nada malo lo llega a mí. En geen slecht zal mij toekomen. Balece toch? Je hebt het toch gelezen? Balece toch? Je hebt het gelezen of niet? Tu receita dibo. Al dit is van u. Bisata dimeta. Zeg, het is van mij. Er zijn bepaalde dingen, omdat je niet genoeg gelooft, niet eens om laat staan wat eruit te spreken, zal het nooit een realiteit voor jou worden. Je kijkt naar iedereen om je heen die wel vooruit gaat. Je ziet iedereen gaat vooruit. En je vraagt, God, wat doe ik dan verkeerd? Simpelweg, de geloofshandelingen doe je niet. Als jij in die groep was die ze hadden gezegd om die muur te gaan lopen, was je zeker degene die had gezegd, als het omvalt, roep me dan. Nee. We moeten mensen zijn met geloofshandelingen. Leef je geloof uit. Je leest allerlei gekke dingen. Je hebt gelezen, Jezus smeert modder op de ogen. Hij heeft geblazen en ontvangt de Heilige Geest. Hij heeft ze gestuurd om in de Rode Zee te gaan. Door. Al die dingen geloof je. Of tenminste, je zegt dat je ze gelooft. En als ik tegen je zeg, dit woord is voor mij, kan je het niet doen. Waarom niet? Het is van jou. Laat de duivel niet van je stelen. Het is jouw zegen. 1000 kunnen naast me. 10.000 aan mijn rechterkant. Maar mij zal geen slecht komen. Dat woord is van mij. Want het zegt. Kijk wat het zegt. Je hebt het toch in je Bijbel? Pasobra, bo ahasi, Señor, bo, quien te mi refugio, Altísimo, bo lugar de viva. Omdat je de Heere jouw schuilplaats hebt gemaakt. Luister goed naar wat hij heeft gezegd. Pasobra, versículo 9. Vers 9. Pasobra, bisa pasobra. Zeg, omdat. Mi ahasi, Señor. Quien de mi refugio, es Altísimo, mi lugar de viva. Hier begint het. U hebt God de Allerhoogste als beschermer gekozen. Daar begint het. Daar begint het. Omdat jij gekozen hebt. U hebt gekozen om de Heere en dan telt vers 10 voor jou. Want als je 9 niet uitkomt, dan telt 10 niet voor jou. Je moet vers 9 doen. Dan is 10 geldig voor jou.
En zeg dan, tegenslag zal u niet treffen. Nang lono yega serkabo. Pasobra ela dono su anger nang encargo tocante di pa guardabo. En hij zal zijn engelen bevelen voor u te zorgen en u te beschermen. Ze zullen voor je zorgen. Ze zullen met je zijn. Maar 9 is eerst. Pero 9 está promé. Eerst komt 9. 9 está bien promé. En daarna 10. Y ahora 10. Dios a primitivo. God heeft je wat beloofd. Het is van jou. Laat niemand het van je stelen. En ja, beroof jezelf ook niet. Zeg samen met mij. Dit woord is van mij. Vandaag luister ik. En ik verschuil. En ik doe wat God mij opdraagt. Ik laat los. All inclusive. Van de alles inclusieve. En ik ga naar de richting op van de zegen. Dat is niet leuk. Maar je moet de richting op van je zegen. Dembo pensioen, nota abota bij woorden benditiona, maar abota bij ta un bendition. In de pensioen word jij niet gezegend, maar jij zal de zegen zijn. E costa cambia wo. De situatie verandert nu. Abota bij bendition.